Welkom weer terug, lieve kijkers. Ik ga vandaag een patroon tekenen voor een lange broek, wat recht naar beneden loopt. En deze keer ga ik het voor mezelf maken. Ik heb hiervoor de maten nodig van een rok, behalve de kniehoogte. En er zijn 2 extra maten die je hiervoor nodig hebt. Dat is de zithoogte en de genomen maat rondom de kruis. Ik heb alle maten die ik nodig heb al opgeschreven. We gaan weer tekenen op 1/5 schaal en we tekenen op papier wat in de breedte ligt. En we beginnen deze keer aan de rechterkant van het papier. En dan ongeveer 20 centimeter vanaf je papierrand vandaan. Zet eerst een opzetlijn recht naar beneden toe. Deze punt markeer je als punt C1. En we gaan vanuit punt C1 naar boven toe. En daar markeer je dan je voorlengte. Bij mij is dat 99 centimeter. En deze markeer ik als punt A1. Vanuit punt A1 ga je naar beneden toe en dat wordt je heuphoogte. Bij mij is dat 21 centimeter. En dit is dan B1. Vanuit B1 gaan we een haakse lijn naar links toe tekenen. En teken dat met een andere kleur potlood of pen. Vanuit B1 gaan we onze halve heupwijdte uitzetten. Ik heb een heupwijdte van 104. De helft daarvan is 52. En die markeer ik hier. En die zet ik als punt B. We gaan nu de zijnaad ook hierin verwerken. En dat is de helft van B1. 52. Die deel je door 2. Kom ik uit op 26. En dan min 1 centimeter. Kom je uit op 25 centimeter. En dat teken je dan vanuit punt B1 naar links toe. En dit markeer je als B2. We gaan nu een cirkelboog tekenen vanuit punt B met als draaipunt B1. Hiervoor heb je een passer nodig. Je zet je scherpe punt op punt B1 en dan potlood op B zetten. En trek een cirkelboog naar boven toe. Hier ga ik nu 5 centimeter op uittekenen. 5 centimeter. De lengte van je cirkelboog, dat is willekeurig. Hoe langer je cirkelboog, hoe wijder het aan de onderkant van je broek wordt. Deze punt, die markeer ik als B4. Vanuit punt B4 gaan we een lijn trekken naar B2 en naar B1. Dus B4 en naar B2. En van B4 naar B1. We gaan nu onze middenachternaad tekenen en dat doen we door een haakse lijn te trekken vanuit B4 en dan op de lijn van B4, B2 neemt eerst je tekendriehoek en zet één kant van je tekendriehoek op de lijn van B4 en B2. En deze lijn trek je door naar boven toe.
Dit is je middenachternaad en we gaan nu ook de zijnaad tekenen en hiervoor gebruik je je lange lijn. En trek deze ook door naar boven toe. Je komt nu hier een punt tegen, een kruispunt, en deze markeer je als punt B3. We gaan de helft van B3 en B2 nemen. En teken vanuit B4 naar de helft van B3, B2. En dit wordt nu je nieuwe heuplijn. En dan weer ook van de nieuwe, die tussen B3 en B2 punt. En naar B1. Markeer deze punt als punt B5. Meet je lijn van B1 naar C1. Kom uit op 78 centimeter. En ga vanuit B5 naar beneden toe 78 centimeter. En vanuit B4 ga je ook naar beneden toe. En daar zet je 78 centimeter op uit. Markeer deze punten als C2 en C. En verbind deze punten met elkaar. Vanuit C2 gaan we naar boven toe en daarop zet je je zijlengte uit. En mijn zijlengte is 101 centimeter. En vanuit C naar boven toe 102 centimeter. Het is wel heel erg. Hier. En deze punten ga je ook weer met elkaar verbinden. En markeer deze punten ook als A2. En hier doe ik punt A. Dit is je middenachter. En deze is zijnaad. We gaan nu hier de koepnaad in verwerken. Wat je doet is de lijn A, A1, je taillelijn. Dat ga je meten. En ik kom uit op 48 centimeter. Ik heb dus gemeten mijn taillelijn. En mijn taillewijdte is 81 centimeter, daar de helft van. 40 en een half centimeter. Ga die aftrekken van die 48 centimeter. Kom ik uit op 7,5 centimeter. Voor koepnaad gebruik ik 2 centimeter. Ik hou 5,5 centimeter over voor mijn zijnaad en voor mijn achterkoepnaad. Mijn zijnaad, die bereken ik als zijnde de helft hiervan. Plus 1 centimeter, dat is 3,75. Het is hetzelfde berekening als je koepnaad van je basispatroonrok. Deze ga ik weer van elkaar aftrekken. Dan kom ik uit op 1,75. Dat is mijn achterkoepnaad. Als eerste doen we de zijnaad. 3,75 door 2 delen. 1,87. Ik ga hem afronden naar boven toe. Dus aan elke zijde van punt A2 ga ik 1,9 weghalen. Hier. En hier ook 1,9. En deze kan je dan weer mooi bijtekenen. Ik wil hier mijn voorkoepnaad ook in verwerken. Die doe ik dan 6 centimeter hier vandaan. En hier ga ik 2 centimeter naar rechts toe. De helft daarvan. Deze ga ik gelijk als punt A3 markeren. Ik doe hier nu een haakse lijn naar beneden toe. Deze ga ik 8 centimeter naar beneden toe halen. En teken deze ook bij.
Mijn achterkoepnaad die ga ik hier 7 centimeter vanuit punt A doen. Ik hoop dat het zichtbaar voor jullie is. 1,75 kwam ik hier uit. Daar de helft weer van. Deze ga ik ook een haakse lijn op die taillelijn uitzetten. En deze doe ik dan 16 centimeter naar beneden toe en teken je koepnaad gewoon bij. Het middenpunt van je koepnaad. A4. We gaan nu onze kruisnaad ook in verwerken. Vanuit B1 ga je 3/4 naar rechts toe. Deze markeer je dan als punt B6. En vanuit punt A1 trek je een lijn door B6 helemaal naar beneden toe. Op deze lijn ga je je zithoogte in verwerken. Mijn zithoogte is 29 centimeter. Dus vanuit punt A1 ga je naar beneden toe en markeer op 29 centimeter hier. En deze markeer je als punt B7. Vanuit B7 een haakse lijn en naar rechts toe. Hier. En op deze lijn ga je 1/8 van je heupwijdte uitzetten. 104 is mijn heupwijdte. Die deel ik door 8. Kom ik uit op 13 centimeter. Naar rechts toe. En deze markeer je als punt B8. Neem nu de helft van B7, B8. Markeer deze punt als B9 en verbind nu B9 met B6. En trek nu een haakse lijn vanuit B7 op de lijn van B6, B9. Dus je neemt je tekendriehoek. Op de lijn van B6, B9 trek je een haakse lijn hier. En hier ga je 1 centimeter onder deze lijn zitten. En je kan nu je kruis vanuit A1, B6 naar deze nieuwe punt, naar B8 toe. En dat doe ik gelijk met mijn rode pen. We gaan nu een haakse lijn vanuit B8 naar beneden toe trekken. Dus de lijn van B7, B8 neem je als je basis. En je trekt nu een haakse lijn naar beneden toe. B7, C1 lijn, die ga je meten. 50 centimeter. En die ga je ook hierop uitzetten. Vanaf B8 naar beneden toe. 70 centimeter. Markeer deze punt als C3 en deze C4. We gaan nu kruis van de achternaad tekenen. Bepaal eerst midden van A en B4. 12,25 hier ongeveer. En markeer deze punt als A5. We gaan nu bij B4 ook 3/4 naar links toe. En dan vanaf punt A5 nemen we deze nieuwe punt. Die markeren we als C10. Trek een lijn vanuit punt A5, B10 naar beneden toe. We gaan nu een haakse lijn trekken vanaf deze lijn hier naartoe. Deze markeer je als C5. De lijn van B7 naar C3 gaan we opmeten. 70 centimeter. Vanuit punt C5 gaan we 70 centimeter aanleggen. En we gaan hem hier afstrepen.
En dit doen we markeren als B11. Vanuit punt B11 trek een haakse lijn naar links toe. En hierop gaan we uitmeten 1/8 heupwijdte plus 2 centimeter. 104 delen door 8 kom ik uit op 13, dan plus 2 centimeter erbij. Kom ik uit op 15 centimeter. Dus vanuit punt B11 ga je 15 centimeter naar links toe en markeer deze punt als B12. Dan gaan we hier de helft van nemen. 15 delen door 2 is 7,5 centimeter. B13. We gaan nu B13 verbinden met B10. En nu gaan we een haakse lijn trekken vanuit lijn B13, B10. En dan is dit het punt waar je naartoe moet gaan. En hier gaan we dan 1,75 centimeter naar beneden, dus 1 3/4 centimeter naar beneden toe. En we gaan onze kruisnaad van je achterpand gaan we nu tekenen. We gaan weer een haakse lijn vanuit B12 naar beneden toe trekken. En we meten nu lijn van B8 naar C4 toe. 70 centimeter. Dat gaan we dus vanuit B12 naar beneden toe ook 70 centimeter uitzetten. En doe deze als C6 markeren. En we verbinden nu C5 en C6 met elkaar. Het patroon van mijn broek is nu getekend. Ik wil nu controleren of mijn kruis klopt, dat het niet te krapjes is. En hoe doe ik dat? Ik neem mijn schaalmeter en die ga ik aanleggen bij B8. 0 centimeter en dan ga ik naar boven toe afmeten. Voor kruis kom ik uit op 38 centimeter. En ik ga hier 38 centimeter bij punt A aanleggen. En dan meet ik hem door bij mijn achterkruis. En dan kom ik uit 80 centimeter. En dat is ruim, want ik heb mijn strak opgemeten kruis, dat is van voor en achter 78 en ik kom uit op 80 centimeter. Ik hou hem zo aan. Dus dit is nu je broek. Het is een lange broek wat recht naar beneden toe loopt. Aan de onderkant zal die wat wijder uitvallen. Ze noemen het ook een palazzo broek of een broekrok wat lang getekend is. Dus dit is je voorpand en dit is je achterpand. Dit was het dan weer. Ik zie u weer de volgende keer terug, want dan gaan we hetzelfde patroon in het groot tekenen. En die patroon gaan we gebruiken om het kledingstuk ook daadwerkelijk te naaien. Dus tot dan weer. Dag!